Goedemorgen, u kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Het is niet goed te zien op de satellietfoto, maar in het noordwesten komt wat laag hangende bewolking voor. Die trekt voor een deel ook wel weer weg. In het zuiden van het land schijnt de zon flink. In de loop van de dag gaan er overal wel stapelwolken ontstaan, maar in ieder geval tot de avond blijft het droog. Tot 23 graden aan de kust en een zomerse 25 tot 29 graden verder land inbaats. De wind draait geleidelijk aan wel van zuidwest naar west en dan stroopt de koelere lucht wat verder het land in. In de loop van de avond gaat de bewolking verder toenemen en aan het einde van de avond bereikt een gebied met buige regen ons land, wat dan in de nacht over het land heen trekt. Morgen overdag duurt het dan even voordat de regen uiteindelijk ook het land weer verlaten heeft. Dat gebeurt wel. In de middag schijnt overal wel de zon geregeld en dan wordt het 21 tot 23 graden. Op zaterdag en zondag schijnt de zon geregeld, blijft het overal droog en zee kan wel een vrij stevige wind waaien. De middagtemperatuur ligt tussen de 22 en 26 graden. In de loop van de maandag is weer kans op een bui en dan wordt het 22 tot 24 graden. Ik ben Ben Langkamp van Weerplaza.nl.